Iedereen heeft met hetzelfde probleem te maken. En niemand kan momenteel ook naar de moskeeën of kerken, zover ik weet. Iedereen heeft zich vrijwillig gesloten, ook niet onder dwang of onder toezicht en roep van de gemeente. Dachten we van, dit is wel een goed moment om toch iedereen weer even wakker te schudden van, sta sterk, sta met z'n allen goed, let op je omgeving. Toch is niet iedereen te spreken over de gebedsoproep. Zo vindt VVD-raadslid Daan Wijnands het geen goede zaak. Ik begrijp de intentie heel goed, want het is als bedoeld als een soort van troost. Maar wij denken eigenlijk dat buurtbewoners hier helemaal niet zo op zitten te wachten. En dat het heel veel ook best wel tegen de borst kan stuiten. En dat ze ook wel van kunnen schrikken. Wat dan weer niet de bedoeling was, het grote aantal mensen dat naar de moskee kwam om de oproep mee te maken en te filmen. Yassine El-Forkani, hoofdimam van de Blauwe Moskee in Slotervaart, zegt hier niet blij mee te zijn en verzoekt mensen dan ook met klem om volgende keer thuis te blijven. En die volgende keer komt er, want het idee is om de oproep tijdens de coronacrisis elke vrijdag te laten horen. Verwacht je ook dat als het nu één keer gebeurt dat het hek dan van de dam is? Nou, dat is wel één van de dingen waar we natuurlijk wel naar moeten kijken. Dat het geen normalisering ervan wordt. Nogmaals, ik begrijp heel goed de intentie van de moskee. En ik denk dat de intentie en de gedachte erachter ook goed is. Maar er zijn andere manieren om te helpen, om de buurt te helpen en te zorgen dat mensen niet in eenzaamheid vervallen. Buurtbewoners die denken van, ik vind dit nou niet zo prettig. Wat wil u daar tegen zeggen? Kom even langs, stuur ons een berichtje, want momenteel zijn we ook niet meer in de moskee. Kunnen we even een afspraakje maken, mailen, we kunnen het bespreken. We maken het bespreekbaar.